Ja, ik ga 3 mensen op tafel zitten. Het is een tafel vol, maar bij deze moeten we eruit door. Maar we hebben hier 3 mensen van de voetbalvereniging, mag ik hem goed zeggen, ja? Van Gieter, FC Sluisterveen. Kom maar eens, jongen hier voetbal. Dat is het verhaal. Jan Lammers, die is hier vastzitter. En Japke From, die is bestuurslid. En Albert Helfrich zit hier ik. En die is oud-vastzitter, maar die weet ik alles van de historie. Die man had voor mij zijn hele leven lang bij de voetbal zitten, had ik het idee. We zullen even zien of we een beetje helderheid verschaffen kunnen hoe we het er precies op gaan. Ik ga krijgen even mij hem onder de muziek even dat ding tronen, want het is, de geschiedenis is al 19 wat Helfrich, joh, weet je misschien, wat is er 19 gebeurd? Nou, wat was er toen betocht? Dat wie al eerder voetballen, maar in 1934 is de club opgericht. En dat is, dat weer toch wel een iets van, we zijn de oudste vereniging van Karspel. Oude sportvereniging? Ja, oudste voetbalvereniging. Ja. En dat in 1934 tochten de man van dit maar wat waan en toen hebben ze de club opgericht. Ja. En daarna is in 58 is er een andere club gekomen, het Veen 58. Ja. Waarom? Ja, ook de geschiedenisboeken even terugnemen en we gaan een jubileumboek gaan. Dat weer toen het geval van de Total Lotto. Dat er gokt worden en dat woonden ze leven net bij de ene club. En toen zijn ze, we gaan apart en weer een heel zijn club op. Omdat de mensen toen inzetten konden op winst en verlies? Ja, Total Lotto. Hè? Ja. Dat weer toen, maar wie dat de werkelijke reden? Nou, dat weet ik net. Dat ken ik net, daar weet ik net bij. Toen weet ik nog maar gelijk. Dus, ja. Had dat een meisje mij op snijvoetballen of op zatervoetballen? Zo we hier al een snijafdeling en zaterdagsafdeling. Oké. Dat hier wel. Dus dat soort net werken? Dat soort net werken, maar goed. Nou, dan heb je 2 clubs in het dorp van een krappe 4.000 inwoners. Denk ik nou, hoe toen wie het dat zelf wel minder best had. 6.000 inwoners. Ja, nou hè? Ja. Maar toen net, denk ik. Nee, toen net. Maar kon dat wel? 2 clubs? Ja. Ja, ik denk dat we een heel periode heel goed met nijsten van de voetballegend hadden. In de laatste jaren is dat wat verhoren dat het sneeuwvoetbal natuurlijk aanneemt en alles naar zaterdag gaat. Ja. Maar dat zei is het wel. Ja. En hoe hij speelde het Veen 58 en hoe hij speelde het Veen? We hadden vroeger ooit 2e klasse zitten. En de laatste, toen we opgeholpen binnen, zitten we in de 3e klasse. Toen ben we van de sneeuw naar de zaterdag gegaan. En toen moest in de 5e klasse wij beginnen. Okay. Dus toen ben we in de 5e klasse eindigen. Ja. Japke From. Ja. Hou je hier zitten? Ja. Je bent bestuurder. Nee, ik ben nou geen bestuurslid meer. Ik ben 36 jaar bestuurslid West. 36 jaar? Ja. Dat is lang. Ja. En je moet je rooster van aftreden of zo toen nog niet? Ja, dat weet ik net, maar het ging goed en ik vond het wel leuk om te doen. En ik weet destijds de eerste vrouwelijke bestuurslid bij een voetbalvereniging dus. Ja. Dat kwam dus doordat ik verkeer en kreeg mij een man die het voetballen. Ja. En er werden er zijn. Zaterdag is voor de voetbal, dus dan kan je kiezen of delen. Maar dat weer de consequentie. Ja, en nou, toen hij hier ben ja. ik dus al in het bestuur kwam, dus eerst altijd als penningmeester. Later heb ik een skoftje secretaris geweest, omdat dus onze secretaris Simon Luimstra, een heel belangrijk figuur, binnen 52 plotseling overleden is. En toen later ben ik weer penningmeester geworden. Ja. En nu ben ik nog betrokken als voorzitter van de clubhuiscommissie, dus voor het rijden en zeilen van het clubhuis. Ja. Dus je bent in en al voetbal? Nou, kan ik wel zeggen. Ja. Kan ik wel zeggen. Ja, Mij wel zeggen. Ja. Ik zeg ja. zeggen. En wat ga je is een soort verhoor in die 36 hier zijn je krijgt, hè? Ja, er is zo'n protocol Ja. hier over ontwikkeling. En wat is nou het belangrijkste dat je nog zelf romshowen? Nou, dat ik zaterdag ging naar het sportveld en als je al de jeugd en voetbal in het samen met elkaar, het sociale, vind ik heel belangrijk. En de prestaties natuurlijk vind ik geweldig, die je doet als club, hè? Ja. En nou het samen gaan, ik met de buren zeggen we dan altijd Sint-Albert. Maar ik denk dat dat een heel goed ding was, dat binnen Ruisterveen. Maar ik ben de gemeenschapszin van het dorp. Dat je als één vereniging verder kan, de tijden ben al hier verhoren. En dat vind ik heel positief gebeuren. Ja, maar je had die fusie in mij maar. Ja, zeker. Ja. En kan dat vanzelf?
Nou, het gang net vanzelf. Het doet je natuurlijk eerst wel zeer. Laten dat even heel eerlijk stellen. Maar het is een hele goede set west. En je moet het naar jezelf zien. Je moet het naar het geheel eromheen zien. Als mensen de Veenstaars als jeugd, daar is het ooit mee begonnen. Hè? En die wisten net eens bij welke vereniging had ze winnen. Had dat nou, serieus de Veen weer 52. Dus dan zei ze al van, wie moet er verder? En daardoor is het denk ik ontstaan, hè? Deze fusie. Ja. Dan ben je ook een vrouw in een voetbalwereld, een mannenwereld. Ja. Is het een damesteam? Ja, zeker. Dus dames zijn vorige week kampioen werden. Zo. We hebben een hulp gehad. We hebben 2 damesteams en wel 3 famkesteams, denk ik. Dus dat is nu een grote tak inmiddels al van deze vereniging. Ja. Het idee dat dat ook groter wordt, Aasten. Ja. Neemt dat aan? Want ik geloof niet dat de heide wat al is. Ja, nee. Ik heb bij het idee van... het is 1-11 dan wel eens een beetje moeilijker aan het horen... maar dat het wel dan heeft met de jeugd, denk ik, voor de famkes. Mooi. Zijn er hier aan het West? Ik ben nog actief, je blijft actief, zolang het er kent. Zolang het de mogelijkheid met jong werd wel, Ja, precies. Jan Lammers, je bent voorzitter. Ben je dat al lang nog net? Ja, sinds de oprichting. Dus juli 2 hier. Ja. Sinds 23 ben ik voorzitter van de nieuwe club. Ja, wat trof van jou toen je kwam? Want dan had je een fusie gehad. Ja, zeker. Wat trof toen? Nee, wat Jaap Kikrek zei, het is een ongruselijke goede set geweest. Belangrijkste is de jeugd. Japke, je het ook al van. Je komt als 18 jongen hier bij de Veenstaars. Dat ben je dan de club bij de jeugd aan hingegaan. En op een gegeven moment ben je 18. Hij je altijd mijn man de voetballen. Maar leden van Zuster Veen en leden van Veen 58 destijds. Hij je altijd mijn man de voetballen. En dan ben je op een gegeven moment 18 hier. En dan ben je naar de senioren. En dan wil je abrupt uit man hellen. Dus dat is wie net te begrijpen. Dus dat is de reden was. Een van de grootste redenen dat je viseren. En zat me voorgegaan dat ik al zijn, dat is fantastisch go. Ja, je ging het dus in on als club, maar als er gebeurde, denk je dat een goede beslissing was. Een hele goede beslissing. Ja, ik had je in Burgum met BCV en Burgum precies hetzelfde. Ja. Wat je kijk zitten van die band, die wisten helemaal net niet eens. Nee. En die vonden het heel raar. Normaal we niet naar de senioren, normaal we naar de club. Daar staat er niks van. Voor een kantine. Nee. Maar goed, mooi dat ze kennen. Ja. Nog een feest. Joert. Ja, wie maakt je daar een mooi feestje van. Eerst in voetbal zit ik dan altijd in de Nijmeis, daar een mooi feestje van. Ja. Wat zit er op het programma? Eerst de voetbalwedstrijd natuurlijk. Wolbegeer. En die kan wel ha? Je moet daar heel voorzichtig in wezen. Wolbegeer zit mij onderaan. Van hun is het een hele belangrijke wedstrijd om te winnen. Voor de na-competitie. Om net rechtstreeks te degraderen. En voor u is het een belangrijke wedstrijd van na-competitie om eventueel te promoveren naar de eerste klasse. Ja. Dus er zit heel wat op het spel vanmiddag. En ik ben altijd wat bang als je onder ons en bij pakken die punten beleven. Maar zo makkelijk is dat Jude daar net meer. Maar we het waar mij. Ik verwacht je een groot publiek, want om je zin bent uitwedstrijden en dat wil ik nog wel het publiek loeken. Dus alle ingrediënten zijn er voor een hele mooie middag. En na de tijd gaat ze bos mee even. En dan wordt er even een song en dan wordt er even feest vierd. Want je mag de zin nemen bij verzetten. Zo werkt dat bij een club. Ja, maar dan kent het wel kant nu. Hè? Dat je een verliezer, dan wordt het feestje wat minder enthousiast. Ik zal het sterker stellen. We ben eens een keer degradeerd. Dan heb ik nog een goed feest aan. Dus, je mag altijd het positieve er weg van niet. Ja, let's dat die Wolbegeer nog maar net jaren. Ziek en buur is altijd feest. Nou, ik zal je vertellen. Wolbegeer die had er ook een beetje op inspelen. Want die komen van met mijn bus vol supporters en spelers. Dus die vinden dat ik wel even mooi om dat die nog even... even die feest. Ja, zeker. Ja. Nou, dat is toch ook mooi, dat sport verbroederd. Sport verbroederd. Je mag het dan niet bij failliet kennen. Ik moet maar zeggen, er zijn slimmere dingen op de wereld dan patje voetbal. Dat zeg ik dan altijd. Ja, dat klopt. Maar ja, ik weet er alles van dat het kan nogal wat emoties oproepen. Ja, zeker. Nou, vanmiddag dus om jouw ruiming op Sportpark de Ketting. Het Ketting. Zeg je het? Net de Ketting, maar het Ketting. Dan is het Silver, de hoofdmacht van FC Roosterveen. De hoofdmacht strijdt nog volop voor een plek in de na-competitie. Voor promotie naar de eerste klasse. Ik weet net zo goed in het amateurvoetbal. Ik ben meer een Cambuurman. Maar
Gaan de niet zitten in de eerste klas? Ja. Ja. Hebben hier een seizoen niet zitten en toen moesten we daar een beetje boord wennen. En dat ging me te let in de gaten. Toen ben we er wel dingen. Oh ja. Maar we weten wat het is. Ja, dat liep ik. En ik moet zeggen, we hebben een hele mooie jonge ploeg. Dus ik denk wel dat we daar wel klaar voor binnen. Ja, oké. En je bloed bij, want dat is waar ik het nou wel eens het probleem. Hè? Dat de eerste jongens in de leeftijdscategorie wel eens naar de oorclub stak je in. Nou, persoonlijk vind ik als vereniging kan je daar een hele probleem aan. We zijn een echte vereniging. Hè. Wie hij ik heel heug in een van uw kernwaarden is verbinding en respect. En we willen het net betalen. Iedereen is welkom. En daar kom ik woont. En ja, dat is een echte. Ik vind het een echte hechte vereniging. Ja, en de eerste elftal is ook wel jongens uit het dorp. Jazeker, Ja? uit het dorp, maar ik om het dorp om ons heen. Ja. Want laten we net vergeten, en dat is ook steeds meer, dat dorpen, met alle respect, het steeds moeilijker krijgen om hun teams om de been te houden. Hè, en als je dan een beetje goed bent en ja... Dan show je om je heen, waar kan ik dan aan? Dus, we lukken nooit ons spelers, maar je bent wel welkom. Ja, want Harkema zit er tegen Nijs en die had lukt ook wel mee gewoon. Maar Harkema, dat had een te hoger niveau dan het FC Zusterveen. Dus, Eerste klas had je hem doel. ja, ik vind, mezelf ik voetballer was, je wil het heugste eruit halen wat erin zit. Gerrit wordt meegen die zegt van, ja, wat mag je daar? Nee, je moet gewoon zien op je... Dat moet een doel zijn. Ja, dan maar Dan ga je ergens wat van de stripje. En lukt het net, dat heb ik een keer meemaken. Dan degradeer je weer. Maar dat is dat hele voetbalspelletje. Ja, precies. Nou, zo'n 50 leden zei ik eens in, 43 teams. Een bruisend sporthart voor dat dorp. Ja. En je moet altijd arbeiden zien wat dat een fietsdorp is. Hè? Maar je bent in feite vind je hem dat je een voetbaldorp binnen. Ja, maar ik ben een fietsman. Ja, dus, ja. Wat is nou belangrijk? Want Zusterveen wil zich toch graag profileren als fietsdorp. Nou, de boet nu is natuurlijk dat fietsen heel belangrijk. Ja. Ja, ik denk dat we dat beiden wel kennen. Want het fietsen dat is natuurlijk landelijk wel bekend met de profronde. En we hebben hier de centrumcross gehad. We hebben het NK gehad. Dus ja, we zijn wel een fietsdorp. Ja. En het kan best nice van het leven. Ja. En van 24 juni dan hebben we NK tijdrijden in Zusterveen. Ja. Dus we zijn daar ook wel heel actief in. Ja, maar dat zou elders in het land een plek vinden, maar dat ging daar net terug. En toen had Zusterveen zich gewoon gemeld, dat willen wij wel doen. Ja. Dat dapper. Heel dapper. Ja. Maar ondervinding, hè, Zusterveen. Ja, we weten hoe het werkt. Ja, en men weet ik dat je weet hoe het werkt. Ja, dat scheelt. Hè? Ja, precies. Dus, Mooi. als we bellen, dan nemen ze wel op. Ja. Nou, ik zei straks al, familie is de eerste wedstrijd. Ik heb begrepen van de heren en de dame aan de tafel dat het in feite net uitmaakt. En dan zit ik het even op plotje. Hè. Weer nou verliezen, maar feesten is er sowieso. Nou, hoor in. Nou ja, Ja. We willen leven. Ja. nou zie ik het een balans, maar het gaat om het winnen. Ja, oké. Nou, Ja. leven een beetje chauvinistisch werden hier binnen familie en op naar de eerste klas. Dat is een beetje het verhaal, hè? Want dan kan je een promotie. Nou, dat is... Ja, het is na competitie, hè? Dat zit nog een verschillende wedstrijden nog vast. Dus, maar het is een leuk dessert van de competitie. Nou, hartstikke mooi. Mooi. Succes, familie. En een soort willen daarna. En ik hoop dat de club nog lang besteedt. En misschien praten we over een periode hier nog eens een keer mee. Dat we Jan Lammers, Japke From en Albert Helvig. Tegen dank.